ijsbaan in je eigen tuin. Hoe mooi is dat? Ja, heel leuk. Ja? Ja. Wat vind je er zo leuk aan? Je kan wel elke ochtend schaatsen. Ik vind mijn John Deere mooi. En voor mij is dat de jongens een eerste controle, dat is geweldig. Er kwam dikke frost, dus wij toch, nou, met ben je mooi in de thuis gaat. Ik dacht op een ijsbaan, ja, dat is net naar binnen. Dus ik dacht, nou ja, hier ben ik lekker dichtbij bij huis. Nou, het is een mooie ijsbaan in de tuin maatje. Ja, zo hebben we het hier. Daar is er nogal wat werk van handen, net. Ja, we hebben beelden voor werk, want eerst hier nog snier bij. We hebben er al eens uitscheppen gehad en daarop erin. Nou, we hadden eerst een houten constructie omheen gelegd. We hadden eerst een show dat op al werd gelegd natuurlijk, want dat weet ik wel even handig natuurlijk. Houten constructie, plastic kleed erin. Nog een plastic kleed eronder, het lek trekken of lekken. En toen vullen we water. Dus de eerste keer hebben we tolvoeren gevuld. En toen gaan ze snel, dan hebben we net een keer pompen erbij hebben. Dan ging het wat sneller. Dus. En dan is nog de ijsmaster? Ja, met de maas en boren, hè, dan dikte van de ijsmeter. Waar ben je nog meer? Arjen Ja? en Bente en Annemare en Lotte. Dat zijn vriendjes van mij. Je bent lekker buiten en je kan ook even leuk, ja, ik weet het eigenlijk niet, maar gewoon, het is heel leuk. IJs krijg je niet zoveel kansen in het jaar, dus dan is het wel leuk omdat je dit weer hebt. Omdat je kan lekker buiten en je kan met je vrienden schaatsen. Het memmeren naar je baan bij? Ja, zeker. Zorgen voor de warme dranken. De koek en soepie. De koek en soepie, hoe leuk is dat? Ja. Ja, heel speciaal. Nou, eerst zei ik, oh, waar begin je aan? Maar toen het eenmaal zo ver was, dacht ik, oh wauw, wat een leuk project. Ja, wij konden vroeger natuurlijk altijd eigenlijk op een reden staan. En ja, dat is nou net zo. Maar wij konden vroeger, ik weet niet wat, een dorpje vlak bij de Oude Veen. Dus we konden altijd heel gauw te rijden. Dus dat is weer prachtig. En ja, toch, nou, voor die band is het wel fantastisch. Dus, en ik vind het zelf ook altijd schitterend. Dan ziet de winter bijna weer voort. Ja. Is dat ik jammer? Ja, omdat je dan niet meer kan schaatsen en kan je ook nog geen sneeuwpoppen en sneeuwballengevecht doen. Vind je dit nou leuker dan reetrieden? Ja, Ja? Op die John Deere? ja.